Goedemorgen, vandaag lopen jullie een dagje mee met de dierenarts. Gaan jullie mee? De werkzaamheden op dit moment als dierenarts is de gezondheidszorg van de fokgroepen, zoals jullie hier achter mij zien. Dat houdt in dat we 1 keer per jaar preventief alle apen in slaap brengen en die gaan we onderzoeken. Dan nemen we een beetje bloed af. De dierenarts onderzoekt ze dan helemaal. Dus dan voel ik even in de buik, we luisteren naar het hart, we kijken hoe de gewrichten zijn. Het is eigenlijk een jaarlijkse check-up. Waarna we kunnen vaststellen hoe het daadwerkelijk met de gezondheid van de dieren gesteld staat. Want je kan je voorstellen dat als je hier in een grote groep, dat het niet altijd even duidelijk is hoe het precies met de dieren gaat. Daarnaast komen er ook wel eens dingen naar voren, zoals bijvoorbeeld een liesbreukje bij de jongere dieren. Daar moeten we dan ook wat aan doen. Dus die plannen we dan later in voor een operatie om de liesbreuk te gaan verhelpen. Daarnaast is een deel van mijn werk ook een stukje onderzoek doen. Een van die onderzoeken die we op het moment aan het doen zijn, is het luchtkwaliteitsonderzoek. Daarbij zijn we in de fokgebouwen bezig met het in kaart brengen van hoe de kwaliteit van de lucht in de stallen is. We kijken daarbij naar ammoniak, naar het stofgehalte, naar endotoxine, naar schimmels in de lucht. We doen daar ook een rookproef bij, dus dan brengen we een klein beetje rook in de gangen. En dan kunnen we zien hoe de rook zich in de dierkamers verspreidt. Want verse lucht is natuurlijk essentieel om gezond te blijven. Als dierenarts kunnen we veel bijdragen om het de apen zo aangenaam mogelijk te maken. Daarbij kun je denken aan de algemene gezondheidszorg. Dus het verfijnen van de therapieën die we hebben. Zodat ze daar en minder stress van hebben. Maar ook ervoor te zorgen dat als ze zich een moment niet lekker voelen. Dat wij als dierenarts kunnen zorgen om ze dan beter te maken. Te zorgen dat ze weer gezond worden en zich veel lekkerder voelen. Daarnaast doen we ook als dierenartsen veel onderzoek om de aapjes het leven beter te maken. Een collega van mij die heeft onderzoek gedaan naar de anesthesie. Dus die heeft gekeken van wat kunnen we nou eigenlijk doen dat als we de apen laten slapen, onder narcose brengen, dat zo fijn en zo veilig mogelijk gebeurt. En ook om te kijken van het wakker worden, de recovery, dat ook zo rustig mogelijk, zo fijn mogelijk en zo snel mogelijk gebeurt. Dan hebben we ook nog een ander onderzoekje lopen waarbij we zoekende zijn naar wat het optimale dieet is voor de dieren. Waar het maag-darmkanaal het minste door geprikkeld wordt. Waar ze een mooie vacht van krijgen. Waar ze voldoende energie van binnen krijgen. Hier hebben we een onverwacht momentje met de dierenarts. Ik kom er eventjes aan. Oké, tot zo. Hoi. Ik werd net gebeld omdat we vandaag een aap zouden uitvangen om daar een bloedje van af te nemen. Ik heb van het dier een beetje bloed nodig om vast te stellen of dat dier misschien suikerziekte heeft. Want dat komt ook bij apen voor. Maar deze meneer die wilde niet in de sluis komen. Dus daarom heb ik zojuist besloten dat we eerst nog even verder gaan trainen. Om wat meer op zijn gemak te stellen. Dat hij makkelijker in de sluis komt. Zodat hij minder stress heeft als we hem een verdovingsprikje geven om een beetje bloed af te nemen. Als een aapje in de sluis zit, dan krijgt hij een prikje dat hij gaat slapen. Zodat hij geen stress meer heeft. Als hij eenmaal slaapt, halen we het aapje uit de sluis en gaan we naar de behandelkamer. Ieder gebouw heeft een behandelkamer waarin alle spullen staan die de dierenarts nodig heeft. Dan beginnen we met het onderzoek van het aapje en vervolgens de behandeling. Dit werk betekent voor mij dat ik mijn passie als dierenarts kan gebruiken om de dieren hier op het BPRC de beste kwaliteit van leven te geven die er mogelijk is. Aan de ene kant het stukje algemene gezondheidszorg, wat we hier in de fokkolonie doen. En aan de andere kant, in de experimentele setting, kan ik ervoor zorgen dat de dieren het zo min mogelijk ongerief ervaren. Ik kan ze het zo goed mogelijk maken. Ja, in een experiment zitten is natuurlijk niet leuk.
En ik speel daarbij dan ik ben wel onderdeel van een groot geheel. Die onderzoeken zijn nodig. Daarnaast is het doen van onderzoek is ook een passie van mij. Dat vind ik heel erg leuk. En alle onderzoeken die ik doe, die komen dan weer te goede aan de dieren. En dat vind ik ook heel erg mooi. Dus mijn werk draagt eigenlijk de hele dag bij aan het dieren zo goed mogelijk te maken. En dat geeft mij een heel goed gevoel.